ons was de uitdaging hoe maken we ruimte zodat we die dijk zo goed mogelijk veilig kunnen maken. Per jaar mag de kans dat die dijk breekt 1/10.000ste zijn. Hij start langzaam op en je ziet hem op een gegeven moment wat versnellen. Het hele proces van sluiten en openen moet binnen een bepaalde tijd gebeuren. Daar hebben we gewoon een eis voor meegekregen. Hier hebben wij een compleet sluizencomplex gecreëerd eigenlijk. Nou ja, daar ben ik eigenlijk wel trots op. We voegen echt wel toe aan het maatschappelijk belang. Vandaag zijn we op excursie geweest door het Reefdiep en zijn we langs allemaal bedrijven geweest die ons interessante dingen hebben verteld over de ontwikkeling van het gebied. Hierin hebben we meerdere sluizen gezien, we hebben ook dijkversterkingen gezien en ook hierbij de realisatie en de processie van. Als je een zwakke dijk hebt, dan kun je zeggen die maken we iets hoger, iets sterker en dan gaan we weer door. Of moeten we echt iets anders gaan bedenken? Nou, voor dat laatste is gekozen. En ja, het is nogal een eye-opener hoe dat dan echt in theorie gaat, hoe je dat op school leert en hoe je dat te zien krijgt hier. De civiele techniek geeft je echt wel de mogelijkheid om iets te doen, hè, werk te verrichten wat tastbare resultaten heeft.